Hey doe, ik ben de Sebastian Vettel van de rolstoellezers. Let maar eens op. Oh ja, tijd voor check. Ja, geen één zit van de leuk in een rolstoel, maar kiest er wel een protocol met maatje. En dat die in de band van de week in het Jereveen te jaren bij die voetballers van dat clubje wat hij speelt. Aliet is zit wel maar bij de voet naar Begroen en Arina ik. We hebben een tricky voor die en een hele soort nice. Dus ik zou zeggen, gas erop! Voor het eerst in 13 jaar hadden broers en zussen van Marianne Vaatstra haar verhaal dien op televisie. Marianne Vaatstra werd in 1999 vermoord. Vliende Wieke werd een vertochte aanhouden. Zijn DNA is hetzelfde als het DNA dat aantroffen wie op het lichaam van Marianne. Nu het erop lijkt dat het dier ervan is, woonden de broers en zussen voor één keer haar verhaal wel. Ze vertelden hoe ze jedden dat haar zuske vermoord wie en hoe het 13 jaar lang een rol in haar leven spelen had. En heel langzamerhand wordt dat wat beter. En krijgt je eigen leven weer een beetje weer waarom. Maar het had een heel skoft die leven finaal bepaald. Daar in, daar uit. De blauwe Fumeris flat in Snits is sneu sloopt. Binnen een kwartier lijkt de flat helemaal plat. Het sloopbedrijf broekte een speciale techniek. Maar de gebruikelijke techniek hield 14 dagen door voor de flat helemaal sloopt weer. Nou zakken het gebouw in 3 parten gewoon in elkaar. Er wie een soort belangstelling van deze spectaculaire sloop. Het gebouw moest plat omdat er nieuwe wenningen gebouwd worden zullen. Spannend, ja? Petra de Jong vond Vliene Wiekewazie op het strand van het Ameland een tonsje met bonken erin. Het tonnetje was opengebroken, er zaten nog 3 van die plankjes op met een bodem. Maar het werd pas vreemd toen ik tijdens het fotograferen een bonkje er zag uitrollen, zeg maar. Het stonk ontzettend, ja. Om erachter te komen als het om bonken van een mees ging, moest sporenonderzoek dienen worden. Forensisch regisseur Ellie Zwart hier liep wel dadelijk terug dat het om bonken van een beest ging. Het is in ieder geval niet een lietsbeest. Nee, het is een wat groter beest. En ik weet ook niet of het één beest is in die tonnen. Zo'n vorige weken wist dat Sinterklaas eens uit Turkije komt en dat de traaien een hele mooie jonge vrouw geholpen heeft om te trouwen. Maar die mandjes maar die squashtimpoets opholen en die rare petjes op. Hoe zit het daarmee? Heel lang hier Sinterklaas geen helper. Maar in één ergens jaar hier 1800 wie hij er. In het boek Sint-Nicolaas en zijn knecht schreunt terug onderwijzer Jan Schenkman. De knecht had in het boekje nog geen namen. Hij had een bruine hoedskleur en had pagekleen aan. Deze kleen werd in de 17e en 18e eeuw droegen door Afrikaanse bedienden van rieke meisken uit Spanje. Ongeveer in dezelfde tijd werken Italiaanse jongens in Spanje als kwastjenreger. Ze konden toch de rekenaar ontkroepen. Mij haar roe richten ze het roert uit de squastjen bij elkaar in een poeder. En vanzelfs werd haar hoed zwart troch het roert. Kwart na het verschijnen van het boek kreeg de knecht van Sinterklaas de naam Pieter. En dat werd al gauw Zwarte Piet. Het verhaal gaat dat deze naam komt van de Ethiopische slaaf Petrus, die troch Nicolaas van Myra vrijkocht werd. Petrus verbasterde dat Pieter wie Nicolaas zo dankbaar dat hij altijd bij hem bleef om hem te helpen. En dan is er de ondogense, duistere kant van Zwarte Piet. In de middeleeuwen waard Sint-Nicolaas vaak tekenen met een zwarte duveljonken hem. Zwart stief voor het voortjagen van de kweerde geesten. Het verhaal gaat dat jongeren op het platteland op Sint-Nicolaasjoen hun gezichten zwart maken en bij skrikkelierten, waarbij ze bedelden om wat jild of wat lekkers. Gelukkig had Zwarte Piet nou net meer de taak om bij hem bang te meidje. Vroeger werd vaak zijn dat Zwarte Piet het hele jaar terug bij hen in de gaten houden. Wie is stout, de koerst wordt eens in de poedermei matten naar Spanje. In de rif van de tijd verroren Piet in een grappenmakker en een acrobaat. En het is er net één meer, maar het ben er een hele protte. Just wel, zo komen er steeds meer Pieten bij. Trouwens, ik heb nog even een officiële mededeling van je. Dit is alweer de laatste check van dit jaar.
Spietig, maar we hellen Joert alles even uit de kast. Uit de kast? Aliet, ik had geen idee waar die omspaant. Hij is toch al even bij die Ark van Noach geweest? Werd Aliet vorige week echt weer. Hij leidt nog in Drachten, dus het kind nog. Ha, Aliet, wat nou? Uit van Hoesje of best wel schieten benauwd van Zwarte Piet? Nee, het is even geen tijd voor grapjes, Reinoud. Oh, even serieus dan. Wat is het waar? Ik bereid me voor. Wat? Dit is misschien wel uw laatste check. Nee. We gaan winterstop. Dus we komen na de kiesvakantie komen we gewoon weg. Of stopst er mij? Nee toch? Nee, nou ja, als het om mij leidt niet. Maar misschien, heel misschien, vergeet de hele wereld wel, Reinoud. Hoe komt u erbij? Van de Maya's. Hast u nog jet over de Maya-kalender die het eind van de wereld aankondigt? Door een paar weken is het gebeurd. Tenminste, dat sissen de Maya's. Het oude Indianenvolk uit Midden-Amerika. Duizenden jaren lang hadden ze het al berekenen aan van al die ingewikkelde som. Ze kwamen erop uit dat de ierde vergeen zal op 21 december 2012. Oer een moanne dus. En nou is bang en was net met te sliepen. Nou, echt bang? Nee, dat ben ik niet. Maar ja, je weet het nooit vanzelf. Dus ik dacht, als het dan gebeurt, ja, dan kan ik maar beter een mooi plakje uit ziekjes zoals hier om een ei te zien. Hoe zou het eruit zien, hè? Vuur onder de hemel? Of een komeetinslag? Of een zonvloed of alles onder water krijg als verleden weken. Ja, bij de Ark van Noach. Ja, dat kan vanzelfs ek. Dat wie ik wel een soort van einde der tijden. En het is ook niet toevallig zo. Want het binnen vaak religies die over dit soort zaken nadenken. En het had met de meidje en wat ze leeuwen. Dat Jezus waarom komen zal op Ierde of Mohammed of een andere profeet. De vrouw zal vergaan, maar uw profeet of God, die komt erom. En dan krijgen we een nieuwe wereld. Dat is ze. Er is al heel vaak voorspeld dat de wereld in kwatten ophouden zal te bestaan. Al in het jaar 156, nou dat is maar heel kwart na het begin van uw iertelling, wie er een Aziatische profeet, Montanus, die zei het gebeuren zo. Hij kreeg geen gelijk. Niet lang daarna wie er een Nederlandse kerkvader, Tertullianus, die uitrekkende hier te Ierde precies 6000 jaar oud worden zoen. En nevens hem wie de Ierde ontstien 4.500 jaar voor Christus. Dus in 400 na Christus zou de wereld eindigen. Nee, zei Maarten Luther, de Ierde is pas letter ontstien. In het jaar 3960 voor Christus om precies te wezen. De Ierde zal dus 6000 jaar later, in het jaar 2040, ophouden te bestaan. Alle jaar onzin, zei dominee Eelco Alta uit Boorsum. Het gaat om de stonden van de planeten. Hij zei in Sontje 74 dat er een paar planeten op één lijn kwamen te staan in het heelal. En nevens hem zou dit voor zo'n enorme magnetische kracht zwaarje dat de Ierde dat terug opzoekt worden zoen en vergeen zoen. Maar ja, dit gebeurde echt niet. En dit wie voor IJse IJsinga reden om zijn planetarium te bouwen. Zodat hij ziet de koe onder meesten dat de stonden van de planeten geen reden is dat de Ierde vergeen zal. En daarna kwamen er nog een hele stoet mensen om aan te kondigen dat het nou toch echt gebeuren zou. Dominees, maar ook wetenschappers. Of meesten niet zijn dat ze profeet wien of voorspeller. Altijd wieder wel een aanleiding om te denken dat nou echt... Maar ja, we binden nog altijd. Dus die Maya-kalender, die zei dat wij ophouden te bestaan op 21 december 2012. Ja, het is wel spannend te moeten praten of om onij te denken. Maar
ergens, denk ik, samen wij elkaar wel weer zien stellen in januari, Reinoud. Dat liep mij een strak plan al niet. Dus een hele goede vakantie en gelukkig naar hier. Doe ek, hele fijne vakantie en ont in januari. Nou, de winter stiet voor de door en het wordt natuurlijk steeds kouder boeten. Nou, vogels die hebben een lichaamstemperatuur van zo'n 40 graden en in de winter is het steeds kouder boeten. Dus dan is het voor die vogels heel lastig om warm te blijven. Ze hebben dan een soort energie nodig. Nou, die energie, dat haal je ze uit eten. Dus ja, we kunnen die vogels in de winter een handje helpen door wat etendeel te zetten. Dus bijvoorbeeld een leuke voedertafel of wat vetballen op te hingen. Maar ja, al die vogels hebben zelfs oren eetgewoontes. Ik heb hier bijgelijks een tomke, dat is een winterkoninkje. Nou, die houdt heel wat van insecten. Nou, en de merel, de kliester, dit is een mansje, die eet heel graag resin. Dus als de peresin in een kopje met water welst, dan zetten ze wat op en dan kan ze naar een peeroeren, kan ze lekker boeten op een voedertafel liggen voor deze vogel. Nou, dan hebben we hier een pimpelmees, dat is een blauwmies. Nou, die heeft een heel mooi blauw toefje bovenop zijn holle en daarom heet hij dus ik blauwmies. Nou, die blauwmies die houdt heel wat van apenuten en van vetballen. Nou, en vinken, zoals deze, dit is een mansjevink en dit zijn twee mosken, die houden heel wat van shidden. En alle vogels houden eigenlijk van wetter, dus ik kan altijd even een komke wetterboeten voor de vogelsdel zetten. Als het nou heel streng vriest, dan hoeft dat net, want dan bevriest de boel. Maar bij lichte vorst kan dat altijd waan. Nou heb ik wel een hele bijzondere voedertafel maken, dat hoef je hem dus vanzelf net te dwaan. Maar een paar apenuten aan touw, dat zou hartstikke mooi wezen. Ja, oefen je. Want goed rolstoelrijden is best wel een kunst. Het lijkt wel een sport. Maar sport in een rolstoel is helemaal niet makkelijk. Maar het kan wel. En het kan zelfs hartstikke leuk wezen. Elke keer kan Sammer in een rolstoel te lanen komen. Daar weet hij alles van. Stervoetballer, maar zijn ankels binnen zo stikken dat het net volle scheelde of hij zo nou net eens meer rennen kennen. Gelukkig kan Marco van Basten weer voetballen. Maar een soort van deze band zit haar leven lang in de rolstoel. Maar in de rolstoel kist prima op sport van. Joge Koopmans Bigelix. Hij zit op rolstoelhockey. Dus dan ben je degene die de beste van het veld is straks? Nee, dat is Oké. Van Joge en Orenbeen werd vorige week de Gouden Sportdag organiseren. Een dag waarin ze het opnemen kunnen zijn echte sporthelden. Echte sporthelden? Nou ja, dit zijn dus. De A-selectie voor sportclub Heerenveen. Monique Kalkman wil altijd een topatlete worden. Maar ze kwam in een rolstoel, doet ze vietje weer. Als lopend kind had ik echt een Olympische droom. Ik wil topsporter worden. En toen kwam ik in een rolstoel en toen dacht ik van, oh jee, ik kan niet meer sporten. Dat was het eerste wat ik dacht. Uiteindelijk werd Monique Olympisch kampioen rolstoeltennis en tafeltennis. Dat is knap. Maar de vraag is vanzelfs of het belangrijk is om te sporten. Er kost net een Olympische droom hast. Voor kinderen met een handicap is het nog veel belangrijker om te sporten, omdat het ze fysiek sterk maakt. Omdat ze, als je de hele dag zit of je hebt een passiever natuurlijk leven, dan is die sportactiviteit nog veel belangrijker. Dus al die topvoetballers van Heerenveen zitten voor één dag in de rolstoel. Dat was zo eerlijk. Dat is juist het leuke van vandaag. Iedereen zit in een rolstoel. En dan zien die kinderen dat die topvoetballers, naar wie ze ongelooflijk opkijken, die zitten ook in een rolstoel en die krijgen vandaag ook blaren op de handen. En zij zijn sneller in de rolstoel, de kinderen zijn sneller in de rolstoel dan de topvoetballers. Keeper Brian van de Bussen is misschien wel wend om mij zijn hand te werken, maar net om dat zitten te doen. Hoe moeilijk is het? Nou ja, je kan soms bij sommige ballen kan je niet, dus je moet even wennen. Dus dat je beide handelingen moet doen, en een bal pakken en draaien, dus dat is best moeilijk. Is het leuk ook? Het is wel leuk, ja, met die jongens bezig zijn is wel leuk.
Heb jij wel eens in tijden van blessures zelf zo in een rolstoel gezeten? Ja, 2 of 3 dagen een keer. Maar dat was het ook. Toen ik nog niet ik had een knieblessure en toen mocht ik 3 dagen er niet op steunen. Toen zat ik in de rolstoel, maar dat is... ik was snel blij dat ik weer mocht wandelen. Dus ik weet hoe het voelt, dus het is niet makkelijk. Joege Koopmans had een makje. Geen keer zo makkelijk terug de drok te laveren als hij, met de bal aan de stick. Nee, volgens mij wist je wel de beste van het veld. Ja, ik denk het wel. Hoe vaak traint je dit? 1 keer per week. Wat is het moeilijkste van deze sport? Van deze sport is het moeilijkste als de bal bij die hoort. En die horen pakken hem dan ook van. Dus dat is volle moeilijker. En het is best mogelijk dat Brian van der Bussen en Marco van Basten net nog een handtekening vregen hebben van Joege Koopmans. Als ik nou Heerenveen was, zou ik gewoon in training gaan bij Oegen. Want dan winnen ik weer een keer. Ik ga even een belangrijk nieuwtje voor je. De onderwijsprijs van Friesland is woensdag de Willem-Alexander-squalle in Ljouwert. Ben van groep 7 en 8 gaan lesmateriaal maken over belangrijke momenten uit de Nederlandse geschiedenis. In maart maait de Willem-Alexander-squalle meidwaan om de landelijke finale. Lokwenske. En op de Monseigneur Schotterschool in Wolvergeer kwam van een week Lemani op squalle. Waar, vregen stoot hij dan al? Nou, dat zit zo. De squalle had contact met Malawi in Afrika. Vorig jaar hadden ben €2.500 ophellen met acties van Malawi. En nu kwam deze man, Lemani, dus del uit Malawi om te vertellen hoe zijn land. En om ze een paar woordjes te leren. Liek als Shikomo Kwambiri. En dat besjeut hartstikke bedankt. Hoi, ik ben Joop Mesik en ik heb de vlam in de snoepjespan. Voetbalplaatjes, eerdopjes in de disco en Twitterles. Daarover mochten de leerlingen van groep 7 en 8 van de Lieds Luchtenveldscholen uit de Jouwer debatteren over een vreed. Ze dienen als een van de 2 finalisten mee aan het 3e kamerspel in Den Haag. Om te squallen mixed waren, winnen zowel winners als verliezers op de Lieds Luchtenveldscholen. Wij watje Christian, zei het Karst. En Maria is correct bevallen. Mem laak het haar slap. Goeie, Maria, zei ze. Goeie, Jozef. En waar ben je, jou? Deze en nog volle meer van die kriesverhalen zien in deze prachtige spiksplinternieuwe kriesbundel. En Rietus waar dit boek als eerste in ontvangst nemen mocht. Ja jongens, het is haast kriestier. Maar we krijgen eerst een Sinterklaas. Hij stond over nog gezet om van die lekkere piepernutten te bakken. Of speculaas. Of een kriesmiel. Of olieballen. Oh nee, die was vanzelf frituren. Maar ik ga nog wel even een vraag aan je. Mijn mem had me al een week heel wat uitlaken. Omdat ik voor 2 weken hier in check staan taart maken heb. Maar die is totaal misère. Dus nu had ik mijn standaards nodig. Dus ik wil zo volle mogelijk misbaksels verzamelen. Zodat ik net meer die enige ben. Dus als toon nou aanzet een prachtige mislukte oliebal, koeken of wat dan ik maar opsturen kist, dan kan ik die aan zijn laten onus mem, maar ik in check. En de bakker van het allerleukste, allerraarste, allerneetste mislukte misbaksel maak het kans op deze prachtige camera. Dus, er was de hele maand in december de tijd om die misbaksel te maken. En onder mij zo'n januari kist een fotomaatje van die misbaksel. Die stuurt op naar check@omroepfriesland.nl. En waar wist dan deze camera. Dit weer het voor deze keer. Na de criesvakantie ben ik er pas weer en dan hoop ik je hem alle je weer te zien. Dus een hele goede vakantie. Pas op mijn vuurwerk en wij zullen elkaar in januari weer. Dus, on dan, houdo!
baby.